Het waard in juni in het gemeentehuis, maar een soort vragen troch de onwezigen. Ze begreep deze onwennende bij Gelijks net waarom het meisken die het vlucht binnen zo vaak verhuizen matten. Werden we hier voor een periode van 3 maanden werden we hier heen. Werden we hier alles in reparoer. En als er onrust weer, dan weer ouder. Maar er is geen onrust. Als er rust is, dan mag je de rust net storen. Ik werd er een soort vragen gesteld over hoe het met inwoners van de gemeente komt. Als je zorgen naar de inflatie en dat soort van problemen. Waar zijn jullie mee bezig? Maar wij richten ons op de opvang van... Op de opvang kunnen jullie beter richten op jullie eigen burgers. Er waren meerdere raadsleden aanwezig. Zo ook raadslid Lisbeth Vellinga van de ChristenUnie. Zij is ondien naar wat ze jet had. Ik ben heel wat schrokken van wat ik jet ha. Daar leeft hier onder een, hoop ik, hele lietse groep mensen een idee alsof je $100 wilde beesten krijgen. Hier komen meesken, medemeesken, die het op een vlucht binnen. Ik ben er, joh, jij hebt misschien om je stem, je slaat er super van oor. Het rekt me echt, hier komen meesken op een vlucht. Burgemeester Kramer is naar Arjen van de Jong tevreden over het informeren van de omwennenden en zegt dat het begrip er onder een grote groep vol wie. Er is bewust kiezen voor een openbare informatie. Dus we beginnen er open en transparant mee om. En de keerzijde daarvan is dat er ook mensen komen die net in de buurt wonen, maar wel een mening hebben. Nou ja, dat moeten we dan maar op een keer op aan nemen. Dat is nog een keer zo. Maar ik vind wel dat wij naar de mensen die te wonen goed duidelijk kunnen hebben hoe het zit. Hè? Gezin van 1 maart en maximaal 31 juli, daarna weer voort. En als er wat gebeurt, griepen we direct in. Nou, dat hebben we duidelijk maken kunnen, dat is gewaardeerd worden. En ja, al die orenproblemen over de opvang van asielzoekers in Nederland en statushouders en voorrang bij wenhuizen, ja, die discussie wordt hier net vierd. De gemeente krijgt het opdrang door de regering. Ze moeten wat organiseren gewoon. Ze krijgt het opdrang. Nou, en dit is een locatie die er geschikt voor is. 4 maanden missen we voort. Maar de veiligheid is gegarandeerd, dat ik het goed begrepen. Maar er rennen 24 uur per dag bewakers om. Nou ja, dan mag we het maar accepteren die per maand, denk ik.